Vacatures, vacatures en nog eens vacatures. En dus wordt er een beroep gedaan op gepensioneerden. De verwachting is dan ook dat er meer ouderen zullen blijven doorwerken na hun pensioen. En verder vandaag. Is deze kraan 1 miljoen waard? En 20 jaar na de fatale bliksemschicht. Goedenavond. Na een leven lang hard werken kun je er natuurlijk voor kiezen om van je welverdiende pensioen te gaan genieten. Je goed recht tenslotte. Maar steeds meer ouderen kiezen ervoor om gewoon aan het werk te blijven. De geraniums gaan soms al snel vervelen. Doorwerken na pensionering gebeurt steeds vaker. Neem Jan Overbeek uit Vlissingen. Nog altijd aan het werk als buschauffeur. Hey, hallo. En hoeveel dagen werk je dan nog? Meestal 2, maar soms 3. Soms 3, ja. Als een collega vrij wil hebben en die krijgt het niet, dan probeer je dat dan voor hem te rijden en dan regelt de planning dat. En dan rijd ik 3. Het aantal ouderen op de arbeidsmarkt neemt toe. Voorbij is de tijd dat je rond je 60ste al met pensioen kon. En meer dan dat, ook het aantal ouderen dat na hun pensioen doorwerkt, neemt sterk toe. Dat aantal is in de afgelopen 6 jaar toegenomen van ruim 1500 mensen naar ruim 2500 mensen. Ik denk dat de krappe arbeidsmarkt er op dit moment wel aan bijdraagt. Er zijn zoveel vacatures die openstaan dat het ook gewoon kan. Je kunt langer doorwerken nu. Vacatures of niet, het blijft ook een keuze van ouderen zelf. Waarom zou je dat nog doen, werken na je pensioen? Ja, weet je, ik ben niet iemand die met zo'n landkaart op de fiets door Walcheren rijdt. Maar ik wil toch nog iets doen, gewoon iets anders. Want ik kom in zo'n klein wereldje terecht. En je ziet eigenlijk niemand meer. Dus dat mis je dan en dan verkijk je toch een beetje op. En ik heb wel hobby's. Maar ja, ik vind het gewoon leuk om iets te doen. Voor werkgevers bieden ouderen veel kennis en expertise. Die hou je dan nog een aantal jaren binnen je bedrijf. Dus voor een werkgever kan het heel interessant zijn om dat gesprek op tijd aan te gaan. Misschien als iemand 60 wordt, hey, laten we even zitten. Heb jij nog zin om een paar jaar bij ons te blijven? Want dat kan. Veel werknemers weten ook niet dat dat kan. Dus proactief dat gesprek aangaan met je werknemer zou zeker voor een werkgever kunnen helpen. Is het nog steeds leuk? Ja, is het ook. Ja, ja, het is echt leuk. Dus ja, je komt overal. Je ziet het winter worden, je ziet het zomer worden, je ziet de zon op de dam ondergaan. Ja, het is gewoon leuk. En ik rij graag, ook dat. Ja, ik zie allemaal mensen en ik ken inmiddels een heleboel mensen natuurlijk omdat ik het zo lang doe. Dus het is gewoon leuk. En, zijn we op tijd? Ja, we zijn op tijd. Hoe lang wil je nog door blijven werken? Ja, zolang ze me nodig hebben, dat hoor ik dan. Dat is nou tot december. En daarna weet ik het niet. Ik weet niet of ze al genoeg nieuwe mensen hebben. Als dat zo is, stopt het natuurlijk. En anders gaat het misschien nog even door. De krapte op de Zeeuwse arbeidsmarkt, de grote vraag naar personeel zal de komende jaren alleen maar toenemen. Als met de stijgende vergrijzing ook steeds meer mensen met pensioen gaan. De verwachting is dan ook dat er meer ouderen zullen blijven doorwerken na hun pensioen. Dus met 70 nog een betaalde baan, dat wordt steeds normaler. Een 26-jarige Middelburger is vanwege een brand in Milaan vorig jaar aan Italië uitgeleverd. Bij de brand in een winkel kwamen 3 mannen om het leven. Volgens de Italiaanse pers waren de slachtoffers een man van 24 en 2 broers van 18 en 17. Ook een hond overleefde de brand niet. De man zat hier in Nederland overigens nog een gevangenisstraf uit van 1 jaar voor meerdere inbraken. De vrachtwagens van transport- en containerbedrijf Wielemaker in Middelburg rijden vandaag weer gemoedelijk af en aan. Dat was afgelopen zaterdagavond wel anders toen er ineens brand uitbrak. Ja, dat is echt een moment dat je bloeddruk even in het rood schiet. Je krijgt een belletje en de enige melding is er is brand. Ja, en dan schiet er van alles door je hoofd. 2 vrachtwagens zijn volledig uitgebrand, maar het had nog een stuk erger kunnen aflopen. Gelukkig waren er heel snel een aantal collega's ter plaatse die geholpen hebben om een aantal auto's die er in de buurt stonden aan de kant te zetten, zodat de brand niet verder kon uitbreiden.
En daarmee hebben we toch een hoop extra schade kunnen voorkomen. Wat gaat er nu verder gebeuren? Vandaag is het vooral in kaart brengen wat de schade is en onderzoek doen naar de oorzaak. En ondertussen gaat het bedrijf gewoon verder. De Scheldekraan in Vlissingen, moet die blijven of niet? Het bouwwerk heeft een opknapbeurt nodig en die kost minstens 1 miljoen euro. Voor lokale politieke partijen is dat te duur. Maar hoe denken de inwoners daar zelf eigenlijk over? Ja, dat is veel geld. Zeker, maar ze investeren ook in andere dingen wat ook heel veel geld kost. Dus. Het is veel geld. Ik heb het ook niet elke dag in mijn zak, maar om nou te zeggen van het is onoverkomelijk, dat gaat er bij mij niet in. Omdat de Scheldekraan doet denken aan scheepswerf De Schelde van vroeger, heeft het voor de inwoners van Vlissingen een iconische status. Nou, er is geen twijfel over, die moet gewoon blijven. Dit is echt een eyecatcher van Vlissingen, dus ja, behoud het juist. Dat vind ik juist mooi. Verantwoordelijk wethouder Bertijn heeft beloofd met een aantal scenario's te komen voor de kraan. De gemeenteraad kan dan voor het einde van dit jaar een beslissing nemen. Volgens deze inwoners is er maar 1 beslissing mogelijk. Vlissingen zit natuurlijk niet zo heel erg goed in de centen. Dus ja, ik kan er me wel iets bij voorstellen, maar ik zou het wel heel jammer vinden. De komende dagen wordt ook onderhoud gepleegd aan de kraan. Dan gaat het om werkzaamheden die op korte termijn nodig zijn. Goed nieuws, het weghalen van roest is een stuk goedkoper. De provincie praat vandaag op 25 augustus met 25-jarige Zeeuwen over de toekomst van Zeeland. De provincie wil graag weten hoe ervoor gezorgd kan worden dat de jongeren over 25 jaar nog steeds willen wonen, studeren en werken in Zeeland. Het ophalen van een fiets bij de gemeente die je eerder ergens te lang hebt laten staan, kost in Borselen €50. En daarmee is de gemeente een van de duurste van het land. In Middelburg kost het €15 om je fiets terug te krijgen. Dat is aan de goedkope kant. Maar in de rest van de provincie kun je je weesfiets voor helemaal niets weer in handen krijgen. Maar je fiets gewoon op tijd mee naar huis nemen is misschien nog wel het makkelijkst. En dat is altijd gratis. Het is vandaag precies 20 jaar geleden dat de bliksem insloeg bij een voetbalwedstrijd in Kloetingen. Niemand zag het aankomen. Frank Bouwmeester uit Goes, een van de spelers van het tweede elftal van Kloetingen, raakte daarbij levensgevaarlijk gewond. En 5 dagen later overleed hij in het ziekenhuis, pas 20 jaar oud. Het is een klap die nog steeds nadreunt. Het was gewoon een enorme donderknal. Ja, ik heb nog nooit zo'n klap gehoord. Jan Blok, hier links, was destijds reservespeler bij Wolvaartsdijk 2. De tegenstander in de bekerwedstrijd van die avond. Jan Kloet was verzorger bij de thuisploeg. En beide zagen de blikseminslag totaal niet aankomen. Het rommelde, naar mij nog steeds mijn idee, achter de tribune. Die kant rommelde het wat. En het begon een beetje te spetteren. Maar iets om je zorgen over te maken? Voor ons gevoel niet. Voor ons gevoel niet. En er was ook niet één iemand die zei van we moeten van het veld af. Want daar werd nog getraind en bij de tennis waren ze nog bezig. En toch dook het onweer ineens op boven het Westerlooppark en was er die fatale flits. Onze eerste reactie dat was dat we onder de reservebank lagen, met z'n drieën. We waren gewoon van de bank afgeslagen. Uit spanning, ik weet niet, uit schrik. En ja, toen zijn we met z'n allen het veld heen gevlogen. Want er lagen er een heleboel op de grond. Ook van ons natuurlijk. En dan loop je eerst naar je eigen spelers toe. En dan bleek dat er een stuk of 5 van ons op de grond lagen. Maar die waren eigenlijk weer vrij snel overeind. En ja, toen ben ik naar Jan Kloet toe gelopen. Die was toen al bezig met Frank Bouwmeester. Het was een vrolijke jongen die hartstikke fanatiek was. Heel erg fanatiek. Altijd willen winnen. Ja, dat blijkt ook wel uit de tekst op het monumentje. Ja, ja. Bouwmeester was zo hard getroffen dat hij niet meer wakker werd. Na de reanimatie op het veld heeft hij nog wel 5 dagen in het ziekenhuis gelegen en daar overleed hij. Iets dat een enorme impact had op onder andere zijn teamgenoten. De week daarna hebben we niet gevoetbald met het tweede elftal. En de week dat de eerste wedstrijd nadien, ja, dat ging niet goed. Dat ging niet goed. Toen zijn in welk opzicht? Nou, jongens die het niet aankonden. Te emotioneel. En die zeiden na 5 minuten van ik ga eraf. We hebben het seizoen geloof ik nog wel afgemaakt. Maar het jaar erop is er geen tweede elftal meer geweest. De angst zat er zo erg in. Ja, ja. En voor de club ook. Hè. Als je ziet dat als het maar even nu iets gaat rommelen en met maar iets gaat
Een beetje een klein flitsje. Ja, dan weet ik dat ze bij Kloetingen allemaal heel snel in de kleedkamer zitten. En bij Wolvaartsdijk is dat niet anders. Bij ons is er het een paar keer meer meegemaakt. Dan hing het onweer en dan lopen ze een elftal gewoon van het veld af bij ons. Dan wordt er niet gewacht of de scheidsrechter stopt, dan zijn ze gewoon weg. Dus die angst die zit er zo in, dat gaat er nooit meer uit. Komende zaterdag, precies 20 jaar nadat Frank overleed, brengen zijn vrienden net als elk jaar een bezoek aan zijn graf in Goes. Het was een prachtige nazomerdag met een vrijwel onbewolkte lucht. Vanochtend was er weinig wind, vanmiddag ietsje meer. Morgen eerst nog zonnig, er komt wel wat meer bewolking, later ook kans op een bui. En in de tweede helft van de week meer regen en dalende temperaturen. Op onze socials meer over Spinvis. De eigenzinnige popmuzikant die vanavond optreedt op het Abdijplein in Middelburg gaf vanmiddag al een optreden voor scholieren in Zierikzee. Spinvis. Ik had nog geen idee wie het was. Je dacht natuurlijk van, wat zingen ze nou eigenlijk? Maar als je dan toch goed er aandacht aan geeft, dan komt het toch tot iets. Ogen zijn dicht en de wereld is stil. Ik ben volkomen alleen als kan in mijn til. Meer online en dus om 8 uur vanavond gratis op het Abdijplein in Middelburg. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u een heel mooie avond.